krijg je 1 miljoen euro subsidie voor grensprojecten. En in Essen is eerste schepen Gino Verhaert overleden. Het is 3 uur. Goedemiddag, dit is het nieuws uit Antwerpen. Europa maakt 1 miljoen euro aan fondsen vrij voor 3 grote projecten tussen grensregio's en Europa. Met het eerste project zetten 9 steden uit de grensregio van de Noorderkempen zich in voor de herontwikkeling van hun stationsomgeving. De stad Turnhout is de hoofdverantwoordelijke voor dat project en krijgt 500.000 euro. Ook de glastuinbouw, een belangrijke economische drager in de Noorderkempen, krijgt subsidies. In Essen is eerste schepen Gino Verhaert van SPA overleden aan de gevolgen van longkanker. Verhaert was pas 30 jaar. Hij was bijna 3 jaar schepen van onder meer ruimtelijke ordening, jeugd en onderwijs. Verhaert kreeg veel respect voor zijn werk. In het gemeentehuis van Essen is een rouwregister geopend. Mensen kunnen ook steunbetuigingen achterlaten op de website van de gemeente. De uitvaartplechtigheid vindt volgende week woensdag plaats. En dat was het nieuws. Citroën lanceert de beroemde Traxio Avant, die 23 jaar lang een handje de hoogste zal blijven. Oktober 2009. Citroën wordt 90 jaar en biedt u legendarische kortingen op alle benzine- en HDI dieselmodellen. Profiteer daar bovenop van zeer lage maandelijkse afbetalingen. Oktober bij Citroën, gelooft uw ogen niet.